Het is vrijdagavond. Ik ga naar Cambuur met mijn maten. De lichtmasten branden. Het wordt al drukker in de straten. Met geel en blauw. SCC. De wedstrijd begint. Iedereen klapt en die zingt. We gaan dit keer winnen. Nou is geen trauma, want Anneke Damma die gaat het woonskip zingen. Bij elke goal van SCC. Het is vrijdagavond. We zijn bij Cambuur met ons allen. We zeiken en zeuren en hebben een mening over alle ballen. Want wij zijn de 12e man van SCC. Ik fiets over straat, het is 's avonds laat en ik kijk om me